Ik ben Saakje en ik ga je laten zien hoe je heerlijke koekdompoezen maakt. We hebben daarvoor nodig de mix voor koekjes van Koopmans. Door het deeg gaat nog roomboter heen. Op de bovenste koekjes gebruik ik amandelschaafsel en een beetje suiker. De vulling is van mascarpone en slagroom. En ik gebruik in dit geval heerlijke pruimen. Ik heb eerst het deeg gemaakt. Het heeft even gerust in de koelkast. En nu om de koekjes te snijden heb ik een handig papiertje uitgeknipt. En daarmee kan ik heel handig gebruiken als malletje om de koekjes uit te snijden. Nou, uit een pak haal je ongeveer 24 koekjes, dus we kunnen 12 tompoezen maken. Deze gaan op de bakplaat. Ik bestrijk de helft van de koekjes, wat straks de bovenkantjes worden, bestrijk ik met een beetje melk. En dan gaat zo lekker de amandelschaafsel overheen en een beetje suiker. Zo, niet te zuinig. En wat kristalsuiker. Deze mogen de oven in. Ongeveer een kwartiertje op 180 graden. Nou, als de koekjes de oven uitkomen, zien ze er zo uit. Laat ze goed afkoelen. Ondertussen kun je mooi de vulling maken. Ik heb hiervoor slagroom losgeklopt met wat suiker. En daardoor mag de mascarpone erheen. Ook even losgeroerd. Zo. Schep het goed door elkaar heen. Eventueel zou je nog met een mixer even heen kunnen gaan om een mooi mengsel te maken. De koekjes zonder amandelschaaf zijn de onderkantjes. Die leg ik klaar. Ik pak twee lepels en daarmee schep ik een voorzichtige schepje zo van die heerlijke mascarpone mengsel. Strijk dit een beetje uit. En dan de pruimen. Ik heb in dit geval mooie rode pruimen gebruikt, maar je zou ook prima bijvoorbeeld als je aardbeien in huis hebt of ander rood fruit, is ook leuk als variatie. Die steek er lekker in en dan de bovenkant erop en dan heb je heerlijke koektompoezen helemaal zelf gemaakt. Kijk voor meer tips of het hele recept op koopmans.com en heel veel plezier met bakken.